Een hele goede morgen. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Ja. We gaan naar de kringloopwinkel. Ik heb mijn auto gevuld. Ik weet niet of je het ziet. Met allemaal zooi. Ik zal de kofferbak even open doen. Dat kan ik nu wel even laten zien. Even de kofferbak open doen. Kijk. Allemaal zooi voor de kringloop. De tafeltje, wat spullen. De poefjes, de tafelblad liggen op de achterbank. Dus Heb je het tafelblad losgeschroefd? Ja. Dan moest je hem daar weer in elkaar schroeven. Ja, de schroef zit erin. Dus, maar ja, mannetje moest eerst even de kliko aan de weg zetten. Het is weer de dag van de kliko-legging. En de dag dat de kringloop weer open is. We stappen de auto in. Even checken hoor, ik word meestal erin hè. Ja. Anders wordt het een probleem. Goed, nou, ik heb die de cd'tjes leegjes gehad. Ja, goed zo. Dus, lekker gedoucht vanmorgen. Dus we gaan naar de kringloop. Ja. Wat? Nee, niks. Ik ga even wat opzoeken. Oh, ging je wat opzoeken? Ja. Oh. Zoek je mister eens op. Ja. Ja. Goed zo. Dan ga ik mijn gigolo opzoeken. Goed, nou ja, we gaan naar de kringloop toe. We gaan het wegbrengen. En ik ga even door de kringloop lopen voor kijken of er twee andere stoelen. Want ik wil van deze vier stoelen af. Ze zijn te pompeus voor mij in huis. Ik vind het niks. Dus ze zitten wel goed of zo, maar ik vind ze pompeus. En dadelijk die megabank die dadelijk komt, dat is nogal een grote bank. Dus we moeten niet alles pompeus doen. Want je hebt een pompeuze bank, je hebt een pompeuze tafel, pompeuze kast en dan een pompeuze bank. Allemaal pompeus. Allemaal pompeus. Pompeus. Ja. Dus dan wordt het allemaal iets te groot. Dus ik moet wel even juist de beslissing nemen van... nou, dan nemen we wel wat basic stoeltjes. Twee voor de kids. Twee die er nu staan. Dan laten we nu maar even zo. En de rest zien we dan wel. Wat dat met meebrengt. Goed, we gaan nu richting Goes. Dus je ziet ons straks bij de kringloop. Blijf hangen. Doe alvast abonneren en duimpjes omhoog. Dat zou ik leuk vinden. Op doei!
moet even hard terug. Maar die zijn allemaal los per stuk verpakt. Ja. Ja, dat moet je nooit doen, want dan is die niet meer matchy. Zoiets moet je een complete set verkopen. Ontwikkelen? Zo, dat was hem weer. Ja, ik moet even iets pakken, want ik heb mijn statief ook weggehaald. Dus dan doen we dat maar even op een dit als statief. Ja, zo. Nou, voordat ik dat laat zien, hoe de bank zo... Zo, dat lijkt wel nieuw. Komt er zo, het is gewoon nieuw van onder. Dat laat je zo zien. Maar eerst, zoals je al ziet, zijn we dus even naar de kringloop geweest en gedaan. En om even te kijken voor andere stoelen, want die stoelen aan de eettafel die zijn doen we ook weg. Maar daar vonden we niks bij goed in gebruik, maar we vonden wel wat anders nog bij goed in gebruik. Dat laat je zien. Voor mijn mannetje, die heeft hem even gepast. Hij showt hem niet hoor vandaag, maar dan show ik hem gewoon zo in beeld. Hallo Kofu. Nee, je kan niet naar boven, jammer hè. Kijk, ik heb hier zo'n Nike shirt. Zo'n lekker sportieve shirt. En dat is maar 1,50. Focus. Kijk, 1,50. Kijk, gewoon echt een Nike shirtje. Dryfit was een XL'tje. Dus die kat die lekker aan. Misschien ik zelf ook nog wel. Wij schillen niet zoveel van de formaat. Alleen hij heeft een iets langere buik als ik. Dat is het enige verschil. Voor de rest doen we. En dit was een XL voor 2,50. Ik zal het eerst even het prijsje laten zien. Kijk zo, 2,50. Focus, ja, 2,50. En dit is het merkding. Wat er in staat. Strikkie foei. Dat is een soort zwetbroekachtig iets. En op één broek heeft geen tekst. En dit staat er op de andere been. Dus dat is wel leuk. En de andere kat staat helemaal niks. Is helemaal blanco. Dus hij is die in principe weer voor 4 euro aangekleed. Hè? Helemaal sportief. Dus dat vond ik daar. En ik vond nog iets bij de goed en gebruikt. Dat is zo'n leuk schaaltje. Vond ik schattig. Dat moet ik wel even wassen, want die is een beetje vies. En die was maar 50 cent. Dus dat is leuk. En daarbij passende peper en zout stelletje. Die was 40 cent. Kijk, hier heb je de peper. Hier heb je de zout. En 40 cent. Kijk, 40 cent. Voor de peper en zout. Dus dat hoort bij dit schaaltje. Vond ik wel grappig. Oh ja, die kletspot hebben we daar ook van trouwens, hè? Ja. Dat is zo'n kletspot met vragen erin. En wat zo leuk is, dit potje kan je in principe gewoon schoonmaken. Je kan hem gewoon voor jezelf gebruiken. Maar je kan hem bijvoorbeeld, als er bijvoorbeeld iemand vrij jongjarig is, voor een kind die jarig is, van je beste vriend of vriendin of een collega, dan kan je bijvoorbeeld volstoppen met snoepjes en een leuk strikje eromheen doen en dat ook geven met een verjaardagskaartje of zo. Dat is natuurlijk ook leuk, maar bij ons ging het puur voor de vragen. Dat vonden we wel leuk. Mijn man en ik stellen graag vragen aan elkaar gewoon via zo'n vraagspelletje. Dat vinden we leuk om te doen. Sorry, ik heb allemaal weer mijn krullen in mijn haren. Ik heb mijn haren niet gevuld, dan wordt het helemaal krullig. Goed, toen zijn we naar Leger de Zelf gegaan om daar eens even te kijken. En toen vonden wij, hij is er even mee bezig, stoelen, maar er zat al zo'n rare hoes omheen. En dat vinden wij eigenlijk helemaal niks. Dus, maar ze komen er eigenlijk heel mooi vanuit. Er zit geen vlek op, niks, niet. Dus daar ben ik wel heel erg blij mee. Hier hebben we er ook nog eens aan. Er zit wel een klein vlekje op. Die moeten we even schoonmaken. Maar ze doen, maar dus ik heb al zulke stoelen. Die zijn wel vies. Maar dat maakt me niet uit. Dan kunnen de kinderen die verder vies maken. En dan zitten wij op deze. Maar die houden de boel toch nooit schoon tijdens het eten. Met al dat gevies ik.
Dus hij is even de stoelen aan het ontbekleden. Want dus hij heeft iemand gewoon met niet pistool gewoon een stofje omheen gedaan. Ja, dat vinden wij toch niet helemaal iets. Maar ze komen er mooi vanuit. Ik denk, oh, dat is puur om die vlekken te verbergen. Maar ze zijn er ook mooi van onder gekomen. Daar ben ik blij om. Helaas waren er geen vier. Want anders hadden deze twee aan de tafel weggegaan. Het zijn er maar drie. Dus ze blijven gewoon allemaal. Alleen dan gaat er dan eentje naar boven, denk ik. Die gaat dan even een tijdje op zolder staan. En ik wil wel een keer, als het wat echt goed weer is, wil ik deze stoel een keer reinigen op een of andere manier. Ik heb zelf geen stoomstofzuigertje of iets. Dat je ze zo kan behandelen. Misschien moet ik dat eens in de toekomst een keer kopen of zo. En dan kan je die stoel ook mooi af en toe eens even schoonmaken. Maar ja, ik ben hier blij mee. Die grote kolossale stoelen zijn weg. Want er komt natuurlijk daar een grote kolossale bank. En als je dan ook een grote kolossale stoelen met een grote kolossale tafel en een grote kolossale kast. Alles is kolossaal. Dan gaat dat niet matchen niet. Dat wordt te pompeus, te groot. Zo groot is de woonkamer ook weer niet. Dus salontafel is ook weg. We hebben even dat tafeltje nu even daar staan om in ieder geval iets op te zetten. Maar die komt daar gewoon weer terug in de gang te staan. Waar de schoenen en zo allemaal weer op kunnen staan. Maar we moesten in ieder geval wel even iets hebben. Dus helemaal blij mee. De stoel heb ik weggegeven. Ik zal het hier veel trucje in beeld laten zien. Zoals je ook ziet, staan ze nu buiten voor het weg te geven. Nou, ik heb op een weggeefhoek gezet. Nou, dat was nog geen 10 minuten en ze waren weg. Top. Dus die werden al meteen opgehaald. Dus toen waren ze ook weg. Dus ik ben helemaal blij mee. Maar deze stoelen, die hebben we bij de Leger des Heils gevonden. Toen vond ik dit leuk schoentje voor mijn moeder voor haar porseleinverzameling. Die moet ik ook nog even schoonmaken, want die is ook vies van binnen. Voor haar porseleinverzameling, want die doet veel Royal Dalton dametjes verzamelen. Dus ik denk, nou, daar hoort er ook een leuk schoentje bij, hè, bij die dames. Die was 1 euro, dat schoentje. En ik vond nog bij die kringloop nog bordjes. Ik heb geen gebakbordjes, maar dit is niet zo hoog. Hè, want het is, soms heb je wel eens van die gebakbordjes en dan wordt het steeds hoger. En dan heb je eigenlijk maar zo 2 zoveel. Maar dit is echt Bone China. En toen kwam ik tegen dat het van Wedgwood is. De April Flower. Dus het is een leuk gebaksbordje. Ze noemen dat een brood. Schaaltje voor als je gaat dineren. Dat je hier zo'n broodje op kan leggen bij het avondeten. Of zoiets. Of bij soep. Een apart bordje hebt waar je broodje op kan leggen. Deze waren 6 voor 5 euro. Er stond toen geen prijsje op. En toen hebben we het gevraagd. En toen zei hij van, nou, dan doen we er 6 voor 5. Dus dat is mooi. Dus ik ben helemaal blij mee. Dus die komen bij het Leger des Heils vandaan. Echt Wedgwood. Helemaal toppie. En mijn mannetje, die wil heel graag voor de kinderen een keer poffertjes maken. Dus toen vond hij nog een poffertjespan. Komt hij poffertjes maken. En de prijsje alweer af. Of heeft hij er niks opgeplakt? Jawel, 5 euro. Ja, ik weet dat het 5 euro was, maar ik zie nergens het prijsje meer op staan. Of heb je het nog alweer afgeplukt? Nee. Oh, het zit er niet meer op. Een poffertjespan voor 5 euro. Het is getest, er staat een stickertje op. En het is van het merk Bestron of zoiets. Bestron. Kom uit Zerthogenbos. Dat aan de onderkant tenminste. Dus dan kan hij een keertje op een weekend of thuis Pasen. Of tijdens Pasen maken. Of op een andere tijdstip. Dat moet je zelf weten. Nou, dat is wat we gekocht hebben. Meer hebben we niet gekocht. Dus ja. Ik ben er blij mee dat ze er mooi de honden vandaan komen, schat. Ik had er hard hoofd in, weet je. Ik denk, oh, dat is puur om die vlekken even weg te werken. Dat wou ik eigenlijk met deze ook doen. Maar ik denk, ja, misschien een keer stoomijzer eroverheen, weet je wel. Zo'n stoomstofzuiger, drinkmachine. Dus ik ben blij. Nou, dan ga ik deze even opzij zetten, die stoom. Dan schuif ik die even op naar hier. En dan zetten we die hier neer. Helemaal piekfijn, hoi.
buitenkant. Die meneer die mevrouw die dit afbezond, die denkt ik er nog genoeg nietjes in. Ja, genoeg nietjes in gedaan. Doe nog deze wel op de kopse kant. Ik kan daar een keer andere kleine op zitten. Het ziet er wel heel fraai uit, maar goed. Wat dan maar. Goed, het is zoals is, het is zo is en zo zal het ook wezen. Ja? Ja. Dus zoals je ziet, zo'n soort hoes heeft er omheen gezeten. Nou, dat vinden we dus niks. Dus hij is er alles af aan het halen. Zoals je ziet, deze bank. Die bank ga ik niet wegdoen. Die ga ik alle hoesen eraf halen. Die doe ik in een zak. Die doe ik dan tijdelijk onder mijn bed. De kussens en de bank, die haal ik... Nou, de kussens hoef ik niet verder uit elkaar te halen natuurlijk. Maar de bank, die klap ik helemaal in. Die gaat dan opgevouwen zo even bij mijn ouders in het tuinhuisje staan. Mocht er toevallig in het nieuwe huisje... geen plek meer hebben voor die een nieuwe bank, dan kan we die wisselen weer voor deze. En of we hebben ruimte genoeg, dan kan hij er misschien bij, kan hij niet bij. We hebben de zolder, dan kan hij bijvoorbeeld bij de oudste op de zolder komen te staan. Heeft ze toevallig een bankje, dan hoeven ze niet, de vriendjes en vriendjes niet op de bed zitten. Maar dat kan altijd nog weggegeven of gedaan worden, maar ik wil hem nog even houden. Nou, als je zo ziet, mijn plekje is ook weg. Dus ik moet het weer terug aan tafel doen. De tafel is nu nog een rommeltje, ik moet dan nog even opruimen. Maar zoals je ziet, dit staat in ieder geval al een stuk beter, dit soort stoelen. Daar ben ik wel blij om. Dan krijgen die kinderen even deze, totdat ik ze gereinigd heb, want dat is wel nodig. Dus ik ben heel benieuwd hoe die bank er dadelijk uit komt te zien. Ik zal even een plaatje voor jullie erbij zetten. Zal ik eerst eens even bij gaan zitten op mijn nieuwe stoel. Oh, dat zit alweer eens lekker in. Oh. Zal ik eens een... Blijf staan. Zal ik nu eens een plaatje bij doen, zodat jullie kunnen zien dat ik hem van de weggeefhoek heb gehaald. En nou, zoals je ziet op deze foto, zie je deze prachtige bank staan. Die gaan mijn mannetje straks ophalen. Die zal wel een filmpje maken van dat hij wordt vastgebonden op de aanhanger. Hebben we gewoon gratis gekregen, niks voor betaald. Dus je hoeft niet te denken, oh, we hebben hier geld te besteden, dan moet je voor je computer. Ja, die bedoel ik ook voor de computer, maar ja, dit is gratis en dat is mooi meegenomen, hè. En dan laat ik je, als ze hun aankomen rijden, laat ik wel zien als het hier thuis is en hoe we het hier aan elkaar zitten. Hij heeft er een uurtje vrij voor zijn werk voor gevraagd. Want het was precies op de tijd dat hij eigenlijk moest gaan werken. Dus ik zei, ja, maar ik kan het niet echt allemaal alleen sjouwen. Zou je alsjeblieft willen helpen of vrij vragen? In ieder geval kan helpen met sjouwen. Dus in onze auto komen dadelijk alle kussens en zittingkussens te zitten. En dan bij die andere persoon, ja, wij hebben geen aanhanger en geen trekhaak. Die staat daar op de aanhanger om het... Ja, dus wees niet schaamtelijk van, oh, ik wil geen gratis bank. Of ik wil geen tweedehandse bank en dat soort dingen. Wees niet benauwd, we hebben al zoveel tweedehandse banken gehad. Dus daar zeg je u tegen. Dus... gewoon doen. Als het is, zo kan je ook wel eens rouleren met dingen. En wees ook niet bang om het eens een keer aan vrienden te vragen of ze willen helpen. Ik weet, het is heel lastig. We hebben ook heel veel vrienden gehad, waardoor we ook wel zo'n vraag deden stellen. En dan puntje bepaald in het van ja, ach nee, ik kan niet. Of oh nee, ik heb nou zoveel pijn. Of weer allerlei andere smoesjes. Dan zeg ik van nou, zeg wel eerlijk van begin af aan. Nee, ik heb daar geen zin of geen tijd voor om dat voor je te helpen, want dat doe ik niet. Dan ben je meer vrienden en meer mals bij dan dat je... Maar goed, die persoon was wel bereid om ons te helpen, waar ik heel blij mee was. Het was toevallig bij hun op zijn eigen dorp. Dus, top. Dus die was toch in de buurt en is het alleen van daar naartoe rijden, inlaaien, hier naartoe rijden en weer terug te rijden naar huis. Dus het is niet dat hij er speciaal ergens helemaal voor mee hoeft te rijden. En de voorwaarden zijn er enorm mee geholpen. Dus daar hebben we daar weer andere. Ik moet zeggen, deze stoelen passen ook weer met die vazen in de ruimte zijn. Ja. Ja, ik zal het je straks wel laten zien hoor. En als die bank er helemaal staat en zo, dat het allemaal wel een beetje met elkaar matcht. Dus, helemaal blij mee. Goed, nou, dan voor nu hou ik het even hierbij. En jullie zien me zo wel weer als de bank uit elkaar halen. Ik zal het wel dadelijk wel laten zien dat ik het even hier neerzet. Want als ze dan terugkomen, ga ik dan maar in mijn auto sjouwen. En dan breng ik bij mijn ouders af, bij hun in het tuinhuisje. Dan kan het daar even opgeslagen staan.
Want ik kan het nou niet even ergens opslaan. Want op zolder durf ik niet. Anders heb ik geen bank meer over. Als het goed is hebben we hem wat te pakken. Maar meneer of mevrouw muis moet niet in mijn bank. Goed, nou. Je ziet me zo weer. Kijk. Nieuw tweedehands bank. Ja, we moeten een beetje opvoeven. Want het is een soort donsbank. Dus die moeten we nog een beetje fatsoeneren nog. Maar voor een tweedehands bankie. Is het lekker? Ik had er niet op vandaag. Oh, nou, dat mag niet op gegeten, niet op gedronken, niet meer schoenen, niet springen, niet op lopen. Maar dit is niet zo donzig, maar dit is wel donzig. Ja. Alles is donzig. Nou, die bank is al voor ons een beetje ingezeten. Hè? Huh? Mama. Zijn we er blij mee? Ja! Kunnen we weer met z'n vieren zitten? Ja. Nou, mag ik de... Ik wil eigenlijk... Disney-tijd. Ja, strakjes. Het is nog heel erg mooi weer. Dus we gaan nu even deze bank nog even in de auto schuiven. Zodat ik die morgen weer kan afdroppen. Of strakjes nog. En dan... Strikje gaat er even op snuffeltocht. Dus ik ben helemaal blij. Jij blij? Ja, blij. Dus hier moet nog eens een keer een leuke kleedje opkomen. Nieuwe tafel. En dan... ik vind het helemaal prima. Dus wij gaan die even inlaaien. Zo, dan was ik weer terug. Ja, ik heb het een beetje heksig gehad. Daarna moest ik natuurlijk ook weer gauw weer koken, opruimen, afwas doen, kindjes zorgen. Ja. Dus, deze bank roept mij. Maar ja, aangezien ik was eerst aan het editen. Dus ik heb er nog steeds niet op gezeten sinds dat ik er heb. En zo. En de kinderen wouden eerst nog ons zien op de tv. Kijk, ik heb hier zo die vaas in de raamkozijn, hè. Kijk, en daarom zei ik van, hé, die matchen nogal met mijn stoelen en de bank. Kijk, ik zal even de... Oh, ik zal hem hoog houden, stoel. Kijk, matcht ook, zie je? Dus het matcht nogal. Oh, het is nogal een drukke dag al vandaag. Even zo... Ergens hier of zo. Dat heb ik morgen wel goed. Mijn gordijntje er weer voor. Dus ja. Dus ik ga dadelijk hier zitten of zo. Of daar. Of heel bank. Kan allemaal. Jaco, voor het eerst. Ja, ga eens naar de bank kijken. Ik zal even komen. Ja, kom maar kijken. Ja. Die denkt bij zijn eigen god alweer een nieuwe bank. Ja, kom maar. Ga daar nou maar zitten. Moet je het even vertellen, schat. Vertel het eens. Wat moet je kwijt? Oh, is het zo? Ja? Oh. Ja, dat is nog een oude stoel, ja. Ja. Ga je ook nog eens kijken naar de nieuwe bank? Nee? Kijk, we hebben ook nieuwe stoelen. Ja. Oh, zie je dat daar nog een clipje van de kinderen op de grond ligt. Kom, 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 kom. Kom eens hier kijken. Nieuwe bank. Dan ga ik eens zitten op de nieuwe bank. Oh, dat zit lekker. Kofu, wat ben je dan? Kom dan. Kom dan. Kijk, nieuwe bank. Ja. Kom maar. Nieuwe bank. Niet, hè? Nee? Wil je niet? Oh, ga je daarop zitten? Vind je dat beter? Nou ja. En toen merkte ik dat stukje ook mee naar boven gegaan is. En die staat nu ook beneden. Laten we die ook maar even binnenkomen dan. Komt u strik. Trippel, trippel, trippel. Trippel, trippel, trippel. Ga ik weer eens heerlijk op die bank zitten. Oh, oké. Okay. Oh, heerlijk zo'n bank. Kan je gewoon heerlijk ploffen. Nou, ik hoop dat jullie deze sensatie leuk vonden. Hey, strikkie. Gek rond. Ja, gek rond. Ja, gek rond. Oh, gek rond. Ja. Zotteke. Zotteke. Ja, zotteke. Ja, zotteke. Oh. Ja, zotteke. Dus, oh, mijn nagelsink scheurt, zie je dat? Even, sorry hoor, voor het beeld. Maar even het hapertje weghalen. Dat kan ik niet hebben. Dat mot eraf.
Sorry dat mijn hand in beeld zit. Zo. Ja. Nou, dit is zo'n heel raar plat kantje. Maar dan zit er geen hapertje. Nee, dan zit er geen hapertje meer. Dan doe ik jou geen zin. Nee. Oh, gekke nonte. Je bent zo'n gekke nonte. Ja. Je hebt fans, jongen. Hé. Hey. Ja, we hebben allemaal sticky fans. Ja. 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 Oh, ja. Ja. Moet je weer stoeien, hè? Moet je weer stoeien, hè? Ja. Ja. En dan lukt dat die fit, jongen. Moet kieken, daar staat je. Ja. Doet hij alleen met foutje, hè? Ja. Bij baasje doet hij dat niet. Nee. Bij de kindje doe je dat niet. Alleen met vrouwtje. En vrouw doe je lekker stoeien. Ja. Goed. Ik hoop dat je deze video wel leuk hebt gevonden. Ik ben bezig voor een tafel. Die ga ik zelf bouwen. En in elkaar zetten. Het enige wat ik nieuw koop zijn de poten. Die moet ik wel helaas nieuw kopen. Want ja, dat kan ik zelf niet maken. Of zoiets. En maar dat hout wat ik in gedachten heb, dat maak ik zelf. Dat iemand die richt dat van mij, zelf raak ik het helemaal behandeld. Wordt een beetje hetzelfde als, het is altijd zo leuk zoeken, dat. Als ik wat op de muur heb zitten. Ik ben hier zo fan van. Dit hout, dat komt uit Zweden. Ik ben ooit eens een weekje Zweden gedaan. En ik heb dat meegenomen als één boomstronk. Dat was alleen één zo'n kant. Zo'n kant. En die hebben ze toen met een woodmeiser hebben ze dat allemaal in plakjes gesneden. Deze hebben ze in dikke plakken gesneden. Twee van die dikke plakken. Want dit hoort officieel op deze kant. Want dit is ingedeukt. En dit is bol. Dus dit heeft erop gelegen. Kijk, maar je kan het ook goed zien. Kijk, het matcht niet helemaal zo, zou ik maar zeggen. En als je zo voor je hebt, zie je het niet. 1, 2, 3. En dit komt uit Zweden, dit hout. En daarna hadden ze nog van die hele dunne plakjes gedaan. Maar die heb ik op een gegeven moment weggedaan. Die moest ik gewoon helaas wegdoen. Dat werd te dun, dat werd gewoon chips. En dat heb ik toen een keer verkocht aan iemand. En die wou er wat van maken. Nou ja, prima. Maar dit is gewoon bijzonder kunst. Ik heb al veel biedingen erop gehad. Veel mensen die het wou kopen. Maar ik kan het niet wegdoen, want als je een beetje goed fantasie hebt, zie je hier een hond in. Je ziet daar de oortjes, de oogjes, de neusje zo in het bekje. Ik zie daar een beetje zo'n Frans bulletje in. Net hoe je fantasie in ziet. Ja, en ik zie hier zo een beetje zit in, hè, van Ice Age zo. De oogjes van zit zo. En dan zie je hier zo het gezichtje, of een kikker, net hoe je het erin. Dus je kan hier van alles in zien. Je kan er gewoon een tijdje naar staren en je ziet er van alles in. En het heeft een beetje de vorm van een vlinderachtig iets zo. Dus vandaar. Ja, voor mensen die het nog even bijzonder vonden om het erin te zien. Vinden mensen dat niet interessant. Nou ja, sorry. Het is wat het is. Nu begint het al aardig een leuk dingetje te worden. Hè? Zo, een hoekje. Ja. En, maar het wordt nog niet meer thuis hoor. Totaal niet. Dus mensen denken, oh, daar hoef je niet meer te vuizen. Sorry hoor, maar ik ga toch vuizen. Ja. Oh, de kat die loopt ermee. Ik heb honger. Je krijgt zo je brokkel, jongen. Je krijgt zo eten. Ja. Ja, mijn kontje. Ja. Ja. En die wil zijn nat vlees. Die krijgt hij zo. Dus ik ben helemaal happy. Ik wil jullie bij deze nog een keer attenderen. Gewoon voor jullie. Zou je mijn telefoon zo vasthouden? Gewoon voor jullie, nogmaals, wees niet bang om te reageren op iets gratis, op zo'n gratis weggeefhoek op Facebook. Dan is van ik geef weg, of ze doen de telefoonnummer locatie, want bij Zuid-Beveland is 0113 en Walcheren is 0118. Dat hoort op die, maar je hebt ook plaatsen van weggeefhoek Brabant of weggeefhoek Zeeland of Groningen of weet ik veel wat. Dus je hebt er ook een hoop zitten. De mensen die geven weg. Bestaat het nog niet? Maak zo'n groep aan. Er zijn zoveel mensen die via Facebook op die weggeefhoeken zitten. Je hoeft het soms er maar op te zetten. Mensen halen het op. Of ze vragen, goh, kan je het brengen voor kleine vergoeding? En als je daar bereid voor bent, kan je het doen.
Ja, dat help je ook zoveel mensen mee. Ik ben er zoveel mee geholpen in de periode toen we in een beginvoeding zat. Ik kon mijn huis gewoonweg geen stijl creëren. Ik kon mijn draai niet vinden, geen favoriete plekje vinden in het huis. Ik heb met tafels, stoelen, banken, kastjes, van alles, vloerkleden, van alles geprobeerd. Ja, maar ik krijg hier gewoon geen draai in dit huis. En dat is nou ook, ik heb nu een mega bank staan en eigenlijk is het ja, voor de helft, meer als de helft zou ik maar zeggen, van mijn woonkamer in beslag genomen. Dus ja, dat ik kan het gewoon echt hier niet vinden. En, maar dat geeft niet. Niet elk huis is voor dezelfde mensen geschikt en ook niet matchend. Maar ja, dat zijn allemaal leerscholen en dat kom je allemaal vanzelf achter. Je bent jong, je bent soms een beetje snel van doen. En ja, wie weet wat de toekomst met zich meebrengt. Tuurlijk zou ik ooit wel eens een koophuis willen hebben. Dat is natuurlijk altijd mijn favoriete wens. Maar ja, dat moet natuurlijk in de kaarten liggen. Ja, goed. Ja, dus dan wou ik zeggen, wees niet getreurd. En ook bij de kringloop. Maar helaas moet ik wel zeggen, de kringloop weet de laatste tijd wel heel goed van de prijzen van de banken. Want ik zag vandaag ook prijzen van banken. Niet dat ik naar banken keek, maar naar eetkamerstoelen. Ik kon bij die ene die ik vind, bij de lege zelfs kon ik wel vinden. Maar ja, uiteindelijk zijn prachtige nog nieuwe stoelen, joh. En bij de Quantum kan je ze nou niet meer kopen, want deze komen officieel van de Quantum vandaan. Maar toen zag ik via de Via Home nog zoiets. En er stond zo'n €75 per stuk. Dus ja, ik mag niet klagen. Dus ik ben helemaal blij. En ja, dat wil ik gewoon wel even gezegd hebben. Wees gewoon niet die bang. Ga er gewoon achteraan. Alleen jammer dat die kringloopwinkels qua banken zag je ze aan de nieuwe prijs vragen. Net als op Marktplaats en zo. Je kan soms bijna nog vijftientjes of €100 bijleggen en je hebt een nieuwe bank. Ze kunnen soms zoveel vragen. En dan denk ik, ja, nieuwe bank gekocht en het 2-3 maanden, ja, het is toch niet bank verkoopbaar. Maar zeggen ze dan wel weer de nieuwe prijs. En dan denk ik, ja, dan kan ik net zo goed nieuw in de winkel halen. Dan denk ik mijn garantie er nog op. En zo vind ik het niet erg. Gaat die bank kapot? Gaat die kapot? Waar is er wat mee? Nou ja, jammer dan. Maar ik heb er wel van genoten. Was tweedehands door de gratis. Ik kan ook tweedehands voor een habbekratje. Dat is natuurlijk ook leuk. Maar geef het je, of gun je dus ook de kans daardoor net je woonkamer te veranderen. En als mensen de bank weggeven, kan je er ook bij zetten van, is er een mogelijkheid om het thuis te laten bezorgen? Ik heb er eventueel dat aan bezorging kosten, want mensen die willen het soms wel bezorgen, maar daar willen ze wel benzinegeld voor hebben. En dan denk ik, nou, daar kan ik me best wel bij inkomen. Ze moeten natuurlijk in jouw aanhanger of in de auto stoppen. En natuurlijk naar hen toe brengen. Dus het is natuurlijk wel aan de ene kant begrijpelijk. Maar anders heb je vast nog een vrienden of familie of kennissen of wie dan ook. Die je vast wel bereid is om te helpen. Bij ons is het helaas niet zo altijd het geval geweest. Maar we hebben heel veel in onze eigen auto kunnen stoppen. Dus vandaar. Dus nogmaals, wees niet getreurd. Er is niks mis mee. En daardoor geniet je weer desnoods een half jaar of een jaar of 2 jaar van die bank. En dan gooi je hem er weer uit en neem je een nieuwe. Dan doet het ook niet zozeer. Dan kan je vaak van je smaak verwisselen. Vooral net zo'n wispelturig persoon als ik. Die geen draai kan vinden in haar eigen huis. Dus goed. Ik ga nu afsluiten, want anders wordt deze video wel heel erg lang. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Ik hoop dat je het leuk hebt gevonden. Doe een duimpje omhoog. Abonneer op mij. Dat zou ik super tof vinden. We gaan de goede kant op. En ja. Nogmaals, ik wil je bedanken voor het kijken. Tot de volgende video. Doei!